Ik ben Thomas van Sublime Interieur en deze week stellen wij de mooiste Jori hoekcomposities voor in samenwerking met kunstenaar Bart de Zutter. Sublime Interieur is een interieurzaak in het centrum van Lokeren. Sinds 1969 zijn we hier gevestigd en we zijn eigenlijk voornamelijk gespecialiseerd in het inrichten van de privéwoning. Nu, onze missie is geschreven met de eerste letters van Sublime, de systematische uitdaging tot een betere leefomgeving met inspirerend meubilair. Wij zijn met een team van 6 mensen. Wij willen echt van A tot Z een totaalinterieur leveren. We hebben onze schrijnwerkers, de interieurarchitecte die uittekent. Alles moet gecoördineerd worden, opgemeten worden ter plaatse aan huis. We willen echt een speciaalzaak zijn voor het interieur. Jori heeft een speciale betekenis voor Sublime, omdat wij eigenlijk al 30 jaar trouwe Jori-verdeler zijn. Het is een topproduct, Belgisch topproduct. Dat past in onze visie. We willen hier eigenlijk in de kijker zetten dat er 3 modellen van Jori echt heel specifiek in hoekcomposities kunnen geplaatst worden. En er is ook eigenlijk een actie aangebonden, dus onze klanten krijgen 10% extra accessoires gratis bij een hoekcompositie.